Kom mee. Hoe oud denk je dat ik ben? Ja, ik weet het niet. 25? Danny's Vlogs. Bij de zevende vlog. We wachten al denk ik een uur of 3, 4 hier op deze bus. Ik weet het ook niet. Maar ik zou zeggen heel veel plezier met kijken. Overloop, Jalaka, contourtje, montourtje. Oh shit man. Contourtje, montourtje. Danny Pauwels logo. Wat? Danny Pauwels logo. Hoeveel biedje? Oh ja, dat doen we dan niet pauze ook inderdaad. Ik zet Danny Pauwels logo voor de nieuwe Sony camera. Ja, ik kan weer betalen hè. Zo wel. We zijn al zeker 10 minuten op zoek naar de ezels, maar deze lieve meneer heeft ons gezegd waar we heen moeten en dat is dus gewoon op de boerderij. Hey Karel, ik ben op zoek naar een ezelsbruggetje. Heb je er een voor mij? Hey, mag ik je een vraag stellen? Ja, ik heb geen tijd. Nee, ik ga mee. Kom. Oké, kom. Oké mensen, we gaan een atje voor de sfeer doen. Manon en Michelle. 3, 2, 1, go! Ja, we hebben de winnaar. Manon heeft gewonnen. Michelle, waarom ben je zo langzaam? Ja, geen idee. Kom mee. We zijn nog niet eens begonnen mensen. We moeten hier al... Hebben jullie zin in een feestje? Ja! 3, 2, 1, go! En weer terug! Wat is een echte afknapper? Ja, er zijn nog wat meer. Ja, dan vertel maar. Wat is een afknapper? Ja, weet ik even niet. Goed verhaal. Ja. Jullie! Mensen, wie gaat er winnen? Milou of Lars? Wacht, daar gaan we. Handjes! 3, 2, 1, go! Ja. Lekker Lars! Zet maar lekker door. Hey, langer. Zakken. Een kleine foto van hier. Ja. Oké mensen, we gaan naar Atje voor de sfeer doen. Wie denken jullie dat gaat winnen? Ik denk dat ik al weet wie gaat winnen. Ja. Ja, goed, we gaan het proberen. 3, 2. Super. Bro, hij klept dit. Ik kan niet drinken. Ik kan niet drinken, maat. Hey mensen, we gaan even heel snel door naar het volgende optreden. Het derde optreden vandaag. Dus we moeten echt gas geven. Michael, duw op dat gas, man. Oké mensen, Atje voor de sfeer. 3, 2, 1, go! Hey mensen, we hebben net het derde optreden gehad. Het was weer bizar. Het is nu
1:20. We zijn rond 2 uur thuis. Dan gaan we lekker slapen. Het was weer een superleuke avond. 3 optredens vandaag. En dan vind ik het ook goed geweest. En morgen weer lekker door. Hoi hoi. Mensen, ik sta hier naast collega hebben. Wie gaat er winnen? 3, 2, 1, zoeken! Hoe oud denk je dat ik ben? Ja, ik weet het niet. 25? En nu echt? Ouder of lager? Wacht eens even. Mila, kijk. Jonger. Wat denken jullie? 23. Is het erg? Jonger? Ik ben jonger. 21. Ja, maar de baard doet het, hè? 30. Ja? Niet? Nee. 35. Wat? Ja. Oh my. Ja. Ben je serieus? Ja. Ik ben geen Ronaldo fan eigenlijk. Wie dan? Messi? Messi. Oké, mensen, Ronaldo of Messi? Messi. We horen een uur in Roermond, 7 euro. Mensen, dat kan toch niet? Mevrouw, mag ik u een vraag stellen? U bent lekker aan het dansen, hè? Waarom ben u zo lekker aan het dansen? Ik dans elke dag. Elke dag. Elke dag. Sinds mijn derde. Nice. And I love reggae. I love soul, jazz, blues. Wow. Laat je horen. Dit was de 7e vlog, mensen. De carnaval is voorbij, maar we hebben nog altijd gelukkig heel veel optredens. En de komende maanden komen nog heel veel optredens aan. En nog heel veel andere leuke dingen. Ik zou zeggen, blijf vooral kijken naar alle vlogs. En dan wens ik je een hele fijne avond, middag, ochtend. Geen idee wanneer je kijkt. Tot de volgende keer.